Toon 9. Making predictions. Voorspellingen doen. I really think the internet can make you smarter. Ik denk echt dat het internet je slimmer kan maken. We are certain it will one day be possible to erase memories. We zijn ervan overtuigd dat het op een dag mogelijk zal zijn herinneringen uit te wissen. Scientists believe smartphones will at some point be a thing of the past. Wetenschappers geloven dat smartphones op een bepaald moment tot het verleden zullen behoren. In the next century, no one will use social media websites anymore. In de volgende eeuw zal niemand nog social media websites gebruiken. In 50 years' time, scientists will create robots with human intelligence. Over 50 jaar zullen wetenschappers robots maken met menselijke intelligentie. Someday, all teachers will use virtual reality in class. Op een dag zullen alle docenten virtual reality in de les gebruiken. The new brain training games are going to be popular. De nieuwste hersentrainspelletjes zullen populair worden. Meditation exercises aren't going to make a difference. Meditatieoefeningen zullen geen verschil gaan maken. They are going to be a success. Zij gaan een succes worden. It's obvious that listening to quiet music will help you concentrate. Het is duidelijk dat luisteren naar rustige muziek je zal helpen je te concentreren. It is possible that these exercises will improve your gaming skills. Het is mogelijk dat deze oefeningen je gamingvaardigheden zullen verbeteren. It is likely that we will be able to download our memories in the future. Het is waarschijnlijk dat we in staat zullen zijn onze herinneringen in de toekomst te downloaden. We expect brain scans will replace IQ tests. We verwachten dat hersenscans de IQ-testen zullen vervangen.